Goedemorgen iedereen. Hi. Welkom bij weer een nieuwe vlog. Wij zijn onderweg naar Booty Parlor in Antwerpen. We zijn er bijna. We zijn zenuwachtig, hè, mannekes. Echt zenuwachtig, want we gaan vandaag iets laten doen. Ja, je zult zelfs wel zien. Pas op, hè. Ja. Maar ja, je hebt voorrang, dus ja. Ja. Policy. Ja, wij zijn aangekomen. En spijt me. We gaan eerst voor- en na foto's maken in de consultatieruimte hier. Oké, Céline is nu aan de beurt geweest en nu is het mijn beurt. Voor als jullie het nog niet mee hebben gekregen, we gaan dus onze lippen laten doen. Woehoe. En? Ja, zo, ik kan niet praten. Ja, scheef, ja. Wel mooi. Oké, mijn lippen zijn gedaan, maar ik ben nog heel gezwollen en ik ga niet vallen. Dat is niet echt een mooi beeld, maar kan goed. Eerst eventjes ontsmetten, hè, alles open maken. Is het al? Ja. Ah, oké. Okay. Klein piekje. Heel klein beetje. En hoeveel doet je dan je ei ook in? 1 milliliter. Dus dat klinkt misschien veel, maar je moet zo zien, dat is een vijfde van een theelepeltje. Ah, ja. Een theelepel is 5 milliliter. Ja. Zo'n pakje ketchup van de McDonald's is 10 milliliter. Ah, ja. Ah, dus eigenlijk is dat zo'n klein volume. Ja. En hoe verdeelt je die verhouding van? Jullie hebben allebei 60% van boven, 40% van onder. Ja, ja, okay. Is het minder van beneden? Ja, ja, minder beneden. Het staat in de onderlippen, waren eigenlijk al goed. Ja. Maar we doen daar gewoon toch wel. Daar komt heel veel interesse voor. Ja. Mensen, zelfs al de mensen die dat niet echt willen zien, die willen dat eigenlijk wel zien. Oh, je nog nee, niet. Nee, ik hoor dat al zo blij. Nee, jij bent eigenlijk niet gezwollen. Die van nu zien er eigenlijk echt wel perfect uit. Ja. Die gaan nog zwellen. Ja. Hè? Dus maak je geen illusies. Maar op het moment zijn die echt wel. Echt wel supermodel lips. Mm. Wij zijn ook gedaan. Ik kan niet zo goed praten. Maar zo ziet het eruit. Wow, ik vind ze echt mooi. Wauw. Oké, dus change of plans nog. Amai, ik zie zo rood rond mijn hond nu. Maar we gaan ook hier botox doen. Ik weet niet of jullie dat zien, maar ik heb hier wel zo fijne lijntjes. Dus daar gaan we voor zorgen dat dat niet erger wordt. Dat dan mooi, netjes blijft, ook voor de toekomst als ik ouder word. Ja. Oh ja, stukjes. Oké, ja. En dan nog een keer. Trek je wenkbrauwen nog eens naar boven. Ja, oké, top. En dan mag je gewoon ontspannen. Oh. Voel je iets? Oh. Dat gaat nog zo wel. Het is ook een hele snelle proces. Kleine bubbeltjes overal. De resultaat komt normaal gezien na een weekje, is het? Ja, een weekje. Zoiets. Bij mij was het echt 3-4 dagen. Ik weet niet meest. Het heeft gewoon heel snel. Ja, een frikje gewoon. Ja. En dan goed weten dat de fik pas komt na 10 dagen. En we're done. Lippen zien er gezwollen uit nog. En hier nog gaatjes.
zoals jullie kunnen zien, ik weet niet als ik dan een montage ga laten, maar ik denk het wel, is dan met een, hoe noem je dat, canule. Canule, ja. Een canule doen ze de lippen, dus dat is een nieuwe techniek die veel beter is en ervoor zorgt dat, u, ja, dat ze geen aders raken en zo. Hè. Dus ik ben heel benieuwd. Zoals jullie ook kunnen zien, heb ik ook nog botox laten doen in mijn voorhoofd. Ik heb zo wat kleine stipjes. Maar ik had best wel wat rimpeltjes al. Amai, sorry, ik kan niet zo goed praten. En die rimpeltjes en dat verschil gaat je zien binnen 10 dagen. 10 dagen. Ja, binnen 10 dagen. Ik kan nog altijd Frans. Maar die botox was echt niks. Dat was echt... De lippen zijn veel gevoeliger. Ja, de lippen... De tandartsverdoving voelt je. Ja. Als je de tandartsverdoving zet, maar daarna voelt je wel echt ook niks meer. Maar de tandartsverdoving, ja, dat is gewoon als je de tandarts, als je een prikje krijgt. Hè. Ik ben wel heel blij. Het is heel mooi gedaan. Ik moet natuurlijk wel nog ontzwellen allemaal. En binnen 3 uur is de tandartsverdoving uitgewerkt. Zelfs mijn neus is verdoofd. En you girl? Was zo zwollen, hè? Ik kan echt niet praten. Ja, Celine, haar lippen in het begin waren die wel heel scheef. Ja, nu nog een beetje. Ja, mijn gaan ook nog wel zo scheef, maar dat werkt uit, hè. Oké, ik ben terug thuis ondertussen. Mijn verdoving is nog steeds niet uitgewerkt. Oh, maar ik kan mijn lippen dus niet. Dit is het verste dat ik aan mijn mond toe krijg. Ik ga jullie ook sowieso updaten straks en morgen vroeg en zo, hoe het eruit gaat zien, want het is nu nog wel gezwollen. Ik vind ze wel nu al mooi. Maar ja, dat gaat natuurlijk nog afnemen. Als jullie konden zien ook, is het via hier en hier gebeurd. Maar sorry, als ik zo sfeeksel of niet te goed kan praten. De V van Vava of van Vraten of van Fiza. Het is precies of ik de F zeg, maar ik zeg de V. Just being real, hè. This is the real shit, hè. Huh, Milky? Ja, hè. Die komt even bij mij. En dus via die kanulen vullen ze alles af. Dat is veel veiliger voor je lippen. Daardoor kunnen ze veel minder aders raken. En kunnen ze veel minder blauwe vlekken en zo veroorzaken. Dus dat is een nieuwe techniek. Ik denk dat ze die momenteel alleen bij Voody Parler gebruiken. Maar ja, je voelt echt niks. Je voelt alleen tandartsverdoving een beetje. Maar dat is zoals bij de tandarts dat je een frikje krijgt. En voor de rest van die frikjes voelt je niks. Als ze erin gaan voelt je niks. Je voelt gewoon niks. Dat is zalig. Maar I'm gonna keep you guys posted, hè. Oké, het is ondertussen avond. Dit zijn mijn lippen nu. Allee, avond. Het is bijna 6 uur, denk ik. Het zijn nog steeds wel wat gezwollen. En ik heb hier... een blauw plekje. Nou ja, dat is het. Dus dat is wel echt niks. Goedemorgen iedereen. Ik wou jullie even up-to-date brengen over de lippen. Ik ben echt net wakker. En dit is hoe ze er nu uitzien. Je ziet dat er nog een beetje zwelling op zit wel. Dus dat gaat sowieso nog wel wegtrekken. Want ik voel ook nog wel dat ze zo stijf zijn. Dus ze moeten zich natuurlijk wel nog wat zetten. Maar ik ben wel heel blij met hoe ze eruit zien. Dus ik vind ze wel echt heel mooi al. Maar ja, ze gaan zich wel nog wat zetten. En ook nu nog maar net wakker natuurlijk. Dus ik heb ook nog wel wat vocht wat ik dan ophoud. Dus als ik heb gegeten en zo en door de dag gaat het er ook weer wat anders uitzien. Oké, even een update. Het is middag ondertussen. Dit zijn mijn lippen nu. Ze staan al heel wat minder strak. Zoals je kunt zien. Ik heb hier nog altijd een beetje blauw. Mijn lippen zijn wel redelijk droog, maar dat komt door het weer, denk ik gewoon. Dus ik ben ze wel goed aan het insmeren. Maar zo zien ze eruit, ook opzij. Yes. En voor de mensen die gaan vragen hoe het met die gaatjes zit. Hier zit je nog een heel klein tikje.
En hier. Maar ja, eigenlijk dat stoort niet en dat geneest heel goed. Dus ideaal. Oké, we zijn ondertussen weer enkele uurtjes later. Lips looking like this. Je kan ook, allee, er is veel meer zo bewegelijkheid. Ik vind ze echt heel mooi. I really love them. En ik weet dat er velen van jullie gaan vragen waarom dat we niet meer bij de vorige kliniek zijn geweest. Voor degenen die mij en Celina lang volgen, we hebben ooit onze lippen alles laten doen bij een andere kliniek. Ik ga de naam niet zeggen in deze video, want ik vind niet dat dat nut heeft. Maar als je opzoekt op mijn YouTube kanaal, dan kun je sowieso wel vinden waar het was. Waarom zijn we daar niet meer gegaan? Omdat we een reportage hadden gezien op tv, waar dat die kliniek in voorkwam. En dat ging, dat was geen positieve reportage. Dus dat was ten eerste heel stom. We hebben toen ook niet echt heel veel research gedaan. We kenden gewoon toen iemand die daar toen werkte, die werkt daar niet meer. En via haar zijn we eigenlijk daar terecht gekomen. Omdat we niet echt wisten waar we terecht konden voor onze lippen te laten doen. Toen was dat nog iets minder populair, want dat is toch al 2 jaar zeker. Ik denk zelfs al iets langer geleden. Toen hebben we ons gewoon niet heel goed geïnformeerd en niet heel goed opgezocht. Nu wouden we dat nog eens laten doen. Ik heb het trouwens in tussentijd ook nog eens bij Brows & Beyond laten doen met een pen. Met zo'n... We noemden dat weer al een... Ik weet het niet meer juist, maar dat is een pen die dat inschoot. Dat vond ik wel goed toen. Maar dat mag niet meer uitgevoerd worden in tussentijd. Enkel door... dokters ook nog, denk ik. En toen mocht dat nog door schoonheidsspecialisten. Alleszins, dat was een tussentijd en dat was niet met naalden. Maar nu wouden we dat dus opnieuw laten doen. Maar Celine en ik wouden echt 100% zeker zijn dat we ergens goed gingen. En dat we echt 100% zeker waren van dat dat goed werd gedaan. Dat dat door een echte dokter werd gedaan die daarin gespecialiseerd is. Dan hebben we echt... opzoekwerk gedaan voor hier in België. En ja, gewoon overall wat echt het beste uit de bus kwam in België was Booty Parlor. Er waren zoveel goede dingen over te lezen, over te horen. Mensen die we kenden die er zijn geweest en die ook zeiden van dat is echt de top in België. Dus ga echt daar. Dan zijn we bij Dr. Joshua geweest. Ze hebben 2 dokters, want Dr. Joshua heeft mijn lippen gedaan. Maar dus 2 dokters, allebei goede dokters, medisch opgeleid. En gewoon, ja, specialisten in hun vak. Dus toen we dat allemaal lazen, zijn we voor een intakegesprek gegaan. Ook om te luisteren wat dat ze allemaal doen en zo. En dan, ja, waren we echt wel overtuigd. Omdat het is een heel high-standing kliniek. Waar je echt wel weet, oké, hier ben ik aan het goede adres. En dat was voor ons gewoon heel belangrijk. Dat het zeker goed werd gedaan. Professioneel, een heel mooi resultaat was. En wat dat we van hun, alleen van Booty Parlor, hebben gezien, was echt gewoon top. Dan wil ik ook nog even over de botox het hebben. Want dat zullen jullie ook gezien hebben dat ik botox in mijn voorhoofd heb laten doen. Natuurlijk gaan er veel zeggen dat moet niet. Maar de lippen moet ook niet. Allee, veel moet niet. Ik had ook ooit niet mijn borsten moeten laten doen. Maar ik doe dat gewoon puur voor mezelf. Dus als jij daar niet oké mee bent, dan is dat u goed recht. Maar dit was gewoon puur voor mezelf. Dus keep the nasty comments for yourself. Ik heb gewoon besloten dat ik dat wou doen. Ik heb ook bij mijn huidanalyse over laatst te horen gekregen dat ik wel beginnende fijne lijntjes heb. Dus ik wil dat al tegengaan en dat ik later geen rimpels ga moeten opvullen. Maar dat ik dan nu botox kan doen zodat mijn rimpels eigenlijk... ja, dat ik niet meer zo fel kan fronsen, dat ik niet meer zo fel rimpels heb, dat die rimpels niet verergeren. Dus ik doe dat eigenlijk al voor my future self. En daarom had ik besloten om dat te doen na een goed gesprek met de dokter. Eerst ging ik ook dit doen, maar dan ga ik weinig expressie hebben om boos te kijken. En hij zei zelf van dat dat echt helemaal nog niet nodig was bij mij. Dus ze zijn wel heel eerlijk en ze zeggen ook, oké, dit kunt je doen, dit kunt je doen. Dit vind ik niet nodig of dit... ja, raad ik wel aan of zo.
Dus dat vond ik wel fijn dat hij daar gewoon eerlijk in was dat ik dit nog niet moest laten doen. Ja, mijn voorhoofd stoorde mij wel. Ik denk dat je nu zelfs al echt een verschil ziet. Botox heeft sowieso 10 dagen nodig om in te werken, maar ik zie nu al dat mijn rimpels een stukje minder zijn dan dat ze gisteren waren. Alleszins ga ik meer en meer verschil zien en ga ik gewoon wel nog dit kunnen doen, maar zonder dat hier rimpels komen. Dus dat voorkomt dat mijn fijne lijntjes echt feller gaan worden en echt rimpels gaan zijn. Pijn bij botox was echt 0,0. Dat is zo snel, zo'n dun naaltje, dat voelt gewoon zo alsof je met, ik heb redelijk scherpe nagels, alsof ik met mijn nagel zo doe. Zo voelde dat. Dat was ook echt binnen de minuut gedaan. Dus dat was echt niks. Ook de lippen, pijn, je voelt de tandartsverdoving. Ze zetten een tandartsblok, dus ze zetten een paar tandartsverdovingen in je mond. Ja, dat voelt je, maar dat is zoals bij de tandarts, een klein prikje. Ook, ja, niet pijnlijk, maar dat is gewoon even vervelend. En daarna worden via 2 kanuletjes hier, dus 2 gaatjes, worden de lippen opgevuld. En daar voelde ik echt niks meer van. Dus dat was echt pijnloos gewoon. De behandeling ziet er misschien een beetje uit dat je denkt, oeh. Maar als je daar ligt, merk je echt niks van. Als jullie nog vragen hebben of zo, dan mogen jullie mij dat gerust in de comments vragen en misschien dat ik er nog eens een video over doe. Ik hoop dat jullie het leuk vonden dat ik hier gewoon open over ben. Ik wil ook niet liegen, ik wil ook niet tegen jullie zeggen, oh nee, ik heb niks aan mijn lippen laten doen of ik heb geen botox laten doen. Ik ben ondertussen 28, binnen enkele maandjes al 29, dus ik kies zelf wat ik doe natuurlijk. Als je jong bent, onder de 18, zou ik daar zeker niks van aanraden. En zou ik zeker sowieso afwachten tot je wat ouder bent. Ik ben op een leeftijd dat ik wel kan beslissen, oké, dit wil ik niet. En ja, het is gewoon echt mijn eigen beslissing. Ik doe het gewoon puur voor mezelf. En ja, ik voel me er goed bij. En ik wil dat ook gewoon graag delen met jullie, want ik weet dat veel van jullie dit ook interessant vinden. Maar niet altijd daar dingen over durven vragen en let's be honest, botox en fillers en zo, dat is echt geen taboe niet meer. Ik denk dat er al weinig mensen zijn die zoiets niet hebben tegenwoordig. En het bestaat, het is er, dus waarom niet? Zolang je niet overboard gaat met alles, dan denk ik dat dat wel moet kunnen in moderatie gewoon. Je moet gewoon niet je eigen plat spuiten en het moet nog altijd natuurlijk zijn. Maar bij booty parlors staan ze echt wel voor heel natuurlijk. Ze houden ook echt niet van fake, dikke lippen en zo. Dat doen ze ook niet. Ze willen gewoon echt puur voor natuurlijke schoonheid gaan. Met dat beetje extra. Ik ben heel blij dat ik daar ben geweest. En dus, zoals ik al zei, het is gewoon een high standard kliniek. Waar dat je echt 100% zeker bent dat het goed is. En dat is echt het belangrijkste als je zoiets doet. Want het blijft nog altijd wel een medische ingreep natuurlijk. Het is niet zomaar iets. Het blijft nog altijd wel een beetje een ingreep. Dus doe jullie research voor jullie daaraan beginnen. Hopelijk heb ik jullie nu al veel kunnen vertellen. En zijn jullie daar ook wat wijzer uit geworden. Dus ik ga hier ook de video afsluiten. Jullie zullen sowieso wel in volgende vlogs nog zien hoe dat mijn lippen gaan evolueren. Doe zeker thumbs up. Laat ook zeker een leuke comment na. En ik zie jullie snel weer. Mwah.